Vandaag in mijn regio TVL koken met Jantje. Hallo, dit is Koken TVL met Kasteel Eikholt. Ik ben Jantje Korte. Ik ben werkzaam in Kasteeltje Eikholt. En ik mag het metnemen in mijn hobby en in mijn passie, en dat is koken. We gaan vandaag bananentaart maken. Dat is onderaan met een krokante kruimeldeeg op basis van koekjes. Dan rijpe banaan en daarbij kun je een heerlijke karamelsaus op basis van toffee. En dan een laagje van slagroom. Dat maak ik een beetje aan met vanillekwark. En dat in zijn geheel wordt een heerlijk taartje wat ik heb ontdekt in Spanje. Eens even kijken. We gaan beginnen met de bodem. Daarvoor nemen we boterkoekjes. In dit geval zijn het gewoon spriets, maar maakt niet uit welke koekjes dat het zijn. Is een beetje opgevuld. Dus de verkruimels ze alvast een beetje. Dan gaan we dadelijk een beetje herrie maken met de keukenmachine. Zo. Ondertussen de boter even laten smelten, is een klein beetje. Ik zet hem iets harder. Zo. Dan zetten we deze aan, dat er mooie kruimeltjes wordt. Daar voeg ze de gesmolten boter aan toe. En dat wordt eigenlijk een deegballetje. En dat smeert ze dadelijk uit over de springvorm. Je kunt natuurlijk ook andere degen gebruiken, maar dit is eigenlijk de meest makkelijke vorm. Deze hoeft dan niet gebakken te worden, want de koekjes die zijn al gaar. En het is enkel de boter wat als bind- en plakmiddel wordt gebruikt. Ik ga hem even aanzetten. En eens even kijken of het fijn genoeg is. Er zitten nog wat harde stukjes in, dus we zetten nog heel even aan. Zo. Zo, dat zal wel voldoende zijn. Eens even kijken, de boter. Het is mooi gesmolten, je hoeft niet te koken, niet loeiend heet te zijn. Als het maar vloeibaar is. Dit voeg ze eraan toe. Heb ze net te weinig boter, smelt ze er een beetje bij. Heb ze te veel boter, dan duist wat koekjes erbij. Het is gewoon net dat het een mooi geheel is. Zo. Hupsakee. Eens even kijken met de lepel wie dat het geworden is. Het is gewoon een heel makkelijk beslag. Wat ze eigenlijk ook altijd in hoeskens hebben, want boter eet iedereen wel en een pak koekjes ook. Dus dat is ideaal. Dus dit is eigenlijk een beetje het kruimeldeeg. En dan merk je als je met de lepel aandoet, dan krijg je een glad beslag. En dat is eigenlijk de bedoeling met de taartvorm dadelijk. Zo, dit kan weer terug. Nou, dan hebben we dit alvast klaar. Dan de karamel. De karamel kun je best de dag van tevoren maken of een paar uur van tevoren. Karamel kun je op vele manieren maken. In dit geval heb ik een blikje gecondenseerde melk. Dat doe je in een pan met deksel met kokend water. De deksel erop en nogmaals 2,5 tot 3 uur. De inhoud nu op dit moment is wit en dan komt er karamel bruinachtig uit. Ik heb het uiteraard even voorgewerkt omdat 3 uur wat lang zou zijn. Het komt als deze massa eruit. Dus even een lepeltje erbij pakken, laat ik het zien. Het is helemaal ingedikt. Het is echt zo'n fudge. Ja, dit is gewoon super lekker van smaak. En dan hoeft er niet naar te kijken. Het is alleen zorg dat het pannetje niet droog kookt, want anders dan gaat de karamel aanbranden. De slagroom. Mooi stief kloppen. En dan kun je ze half-half gebruiken of misschien dat ze liever yoghurt gebruikt of wat dan ook. Dat is eigenlijk een beetje naar eigen invulling. Maar nogmaals, volledige slagroom is ook geen probleem. Ik voeg hier nu geen suiker aan toe, omdat in de kwark ook al suiker zitten en vanille, de puntjes erin zitten. En het is ook mooi als ze dat op het taart terugzuist. Even een paar lepeltjes. En dat dus mengen. Zo. Nou, de slagroom met kwark kan dan de koeling in. Zo. We hebben de kruimeltjesdeegje. Gewoon even met een lepel. Dus een paar. Zo.
paar in de midden. Wat ik altijd gemakkelijk vind, is het gebruiken van plastic folie. Zo. En waarom? Dat is tegen het plakken van de bakring. Nu hoeft het in dit geval niet gebakken te worden. Maar ik krijg een heel mooi egaal taartje. Zonder dat er iets met kan gebeuren. Dus dit drukt ze eigenlijk als het ware tegen de bodem aan. En de ene houdt van een dikke bodem, de ander van een dunne bodem. Dus dat is eigenlijk een beetje naar eigen invulling te doen. Dus eigenlijk altijd met de bolle kant. En zorg dat het mooi aan elkaar plakt. En dat is eigenlijk het klusje van de bodem. Dan gaan we nu de bananen snijden. En die zijn heel mooi rijp. Zo. Dus de plakjes ongeveer een goede centimeter dik. Afhankelijk van de grootte van de taart hebben ze ook weer meer of minder banaantjes nodig. Deze duizen eigenlijk gewoon neven elkaar liggen, helemaal in het rond. Alles bedekken. Ik heb onder de bakring heb ik wat plastic folie gedaan, uiteraard tegen het plakken. Dan gaat de karamel komen. En dan zie je dat het een hele stroperige, dikke massa is geworden. Eens kijken of dat dit voldoende is. De strik zit eigenlijk over de bananen. De slagroom pakken we uit de koeling. Door de kwark wordt je gaat dunner. De taart is ook even nodig om te rusten. Dus zorg dat het allemaal de componenten in elkaar kloppen. En dat ze vervolgens dan het taartje als in de koeling heeft gestangen mooi gepresenteerd kan worden. Zo. Dan hebben we hier nog een stukje chocola. Dat raspen we eroverheen. Uiteraard oppassen voor de nagels. Nou, dan hebben we de hele taart in elkaar gezet. Dan hebben ze mooi een laagje als ze hem dadelijk eruit haalt. Dan hebben ze onderaan de kruimeldeeg, de banaantjes, de bruine van de karamel en het witte van de slagroom. Het moet even 2 uur in de koeling. Heb dat geduld. Lekker kopje koffie of thee erbij. Wat leuk gezelschap en laat het lekker smaken. Wilt je dit recept thuis ook maken? Kijk even op de site. Je kunt het filmpje terugkijken. Je kunt het recept terugvinden. Dat is op www.tvl.nl. Ik wens je heel veel succes en smakelijk.